Onlangs werd mij gevraagd om een PDF-document getekend terug te sturen. De PDF zat in mijn e-mail. Ik kon deze afdrukken, handtekenen met pen, scanprogramma zoeken, terug inscannen, wegschrijven, potverdorie, schuin ingescand, document opnieuw goed leggen, scannen, wegschrijven, je weet wel. Voor je het weet ben je een half uur kwijt. In de e-mail stond ook dat ik het PDF-document digitaal mocht ondertekenen. In dit filmpje leg ik je uit hoe je een PDF digitaal ondertekent. Voordat je begint, zorg dat je een ID-lezer hebt. Je weet wel, die van Tax on Web. En je identiteitskaart. Als je al op je computer je ID-reader hebt gebruikt, dan zal er niets speciaal gebeuren. Is het de eerste keer dat je de ID-lezer gebruikt op je computer? Dan zal er gevraagd worden om de nodige software te installeren. Dit laat ik niet zien in dit filmpje. Hoe onderteken je nu een PDF-document digitaal? Je opent natuurlijk je PDF, zoals deze hier. Je gaat helemaal naar rechts en hier staat meer gereedschappen. Dan staat hier certificaten, daar klik je op. Hier staat in het midden bovenaan digitaal ondertekenen. Dan staat er hier gebruik de muis om het gebied te tekenen waar u de handtekening wilt plaatsen. Laat dit open. Oké. Hier staat waar je handtekening moet plaatsen. Ik ga hier mijn handtekening plaatsen, mijn digitale handtekening. Dan verschijnt er zulk een beeld en hier staat mijn Otto Ome digitale handtekening. Die kies ik. Ik klik op doorgaan. Zo ziet hij eruit. Ik zeg ondertekenen. En dan wordt er gevraagd om die PDF weg te schrijven. Dit heb ik al gedaan. Hier staat mijn originele en hier staat dezelfde PDF, maar digitaal ondertekend. Ik ga het nog eens doen. Ik ga hier schrijven YouTube. Klik op opslaan. Je ID-reader met identiteitskaart zit in de USB-poort. Dat heb ik laten zien in het begin van dit filmpje. Dan vraagt hij de pincode. De pincode van je identiteitskaart, niet van je bankkaart. Je typt dat in en klikt op OK. Hier staat mijn digitale handtekening. En voilà, dat is alles. Geldige handtekening staat erbij. En je mag het document sluiten en natuurlijk naar de bevoegde instantie e-mailen. Ik dubbelklik op deze PDF. Hier worden alle handtekeningen geverifieerd. En hier zal staan ondertekend en alle handtekeningen zijn geldig. Voilà, meer is er niet aan. Zo gemakkelijk is het om een PDF digitaal te ondertekenen. Geef me een vette duim omhoog. Abonneer je gratis op mijn kanaal. Zet ook het belletje aan. Deel dit filmpje met je vrienden. En laat ook wat commentaar achter onder het filmpje. Dag!